Oh jee, L1 heeft zelf een vastelovensvereniging opgericht met Ruud Kleine en Bart Storken als president en prins. Het duo reist door gans Limburg deze week voor vastelovensadvies. En ze starten waar het prachtige kastielke het Geutje leed. Hey in Genoe en Laak. In het land van de voormalige notenvreters wordt een nieuwe vereniging vol elan op zoek is gegaan naar hoogheden en dat levert tegenwoordig een hoop prinsessen op. Ken Genoe en Laak de rood van L11 op weg helpen. Ik werk voor de vasteloven en ik moet hoogheid en ucht tegen heb ik liever, ja. Ik ben nog. In België is hier aan de overkant van het water, bij kinderen, is het nog lang geen vasteloven. Maar we hebben nog een werkje. Ja. Het is ongelooflijk. Ik vind het zo leuk. We hebben de slachter met schinkjes en sjonkjes, of hoe zeggen dat die? Schunk. Je weet ik een fiek over. Bongaard, zeg over kennis klauwen. Kom op, gooi die deur open. Dit is het moment, man. Vastelovenscafé, hoppatee! Oh, in heb ik die weer naar je zien geweest? Ja! Hoppa, tada! Kijk hier nog in, hè? Beetje rustig aan, hè? Weet de deur. Ik moet het goed uitspreken. Genoe en Laak. En dit is de vuurzetter van de stichting die hij de vasteloven organiseert. Komen we straks op terug. Ik wil even het motto weten, alsjeblieft. Motto? Ja, want vier zijn op zoek als nieuwe vereniging naar een motto. Wat is het vandaag? Op een laag is het altijd raak. Kijk, nou, dat is kort maar krachtig. Ja! En ze zitten trots op en dat mag, ja zeker. Vier moet ook een motto en we houden eigenlijk 2 zinnetjes per dag. Ja. Zou het echt lukken om dat af te maken zo in de loop van de uitzending? Zou ik zich de eerste 2 geven? Ja. Over vastelovend wilde een hoop te leren. Eén ding is zeker, dan moest het vieren. Ja, zie je, dat is nog net af. Lukt het dan om dat af te maken? We komen kennis jatten, hè? Dat is klauwen. En dan buigen we dat en dan is het van ons. Zo werkt het. Goed zo, succes. Dankjewel. Suus! Ja! Suus, wij zijn eigenlijk Lotte is de prinses, toch? Kan die eens even halen? Kan die eens even ophalen, of niet? Eerst tegen me. Kan ik gewoon? Ja, dat moet. Kan je weer even? Ja, la, ja, la, ja. Ja, la, la. Vasteloven. Waarom is het net, maar gelukkig vlak bij het café. Het zou zomaar kennen dat het hij is. Tegenover de bakker. Ik verwacht ook een enorme prinses eigenlijk. Dat ze hij woont, dat zou bij mij misgaan. Even kijken of oh, dat valt toch wel gans erg met. Goedenavond. Hoogheid. Hallo. Hallo. Ik ben Ruud, president van de Rood van L11. Ik ben Lotte, prinses van de Laak. Kom even met naar buiten, Lotte, want ik hou eigenlijk meteen wel een vraag. Ja. Want ja, dit is dan de vuurtuin van de residentie. Ja, dat klopt, ja. Met een bijzondere vogel, wat is dit? Dat is geen vogel. Oh. Dat is een noot, want vroeger was de vereniging de notenvreters. Ja. En dat hebben we er nog aan overgegooid. Ah, kijk. Hier liggen de dure dingen, het edelmetaal. Die mag ik niet kwijtraken, Nee, hè? dat niet, want dit ziet er wel redelijk historisch uit, hè? Dat klopt, Met ja. de notenbalk. Met de notenbalk. Dus de is nog van de notenvreters ook, denk ik. Goed, nu Dat het hier, klopt. weet ze dat? 1958. En loopt er even zien, want daar had echt in alle hoeken van alle cafés gelegen, zo te zien. Maar kijk wat er voor blutje op zit, dat is echt niet normaal. Daarom eens even op. Dus kijk of dat een beetje fijn is. Zo. Ja, laat lommers blinken door in de lens. Nou is de spiegel. Oh ja, nee. En daar heb ik het kleed. Ja. Wat een vuur. Dit is dan natuurlijk, dit geeft ze net door. Dit is voor dit gemak. Ja, Dat is voor mij. En geef dit factuurtje dan naar de vereniging? Dat ken. Dat ken. Dat ken. Ja, want toen is accountant, dus ik weet ze vooral natuurlijk die nieuwe vereniging. En ik zoek nog wat tips, hè? Dat snap ze wel. En voor geen betaalde contributie, dus voor geen budget. Kan ik als vereniging Frans Teunis gewoon zwart boeken? Technisch gezien ken dat. Maar dat zouden ze niet adviseren? Ik adviseer het niet, nee. Ja. En voor mij als president of zo, kan ik ook directeur weten dat het een beetje gaat schuiven op een of andere manier? Even een BV'tje oprichten en dan komt het wel goed. Kan dat bij dich? Maar zeker, kom maar een keer langs. En dan stuur ik rekeningen naar mijn eigen vereniging als vuurzitter? Ja, zolang ze maar wel goed weet wie ze het moest verantwoorden.
Volgens mij zoek ze nog klanten, hè? Kom maar. Gewoon door de café, kom op. Goed. In deze tijd van de recessie wordt een optocht een processie. Ja, ja. De pistool die loopt voorop, als prins met veren op de kop. Nee, nee, misdinders zien de rot van 11. Ik weet het zeker, zoek het zelf. Nee, nee. Garde meisjes zien ons nonnen, vaste loven is begonnen. Ja, ja. Ik zeg 1, ik zeg 2, ik zeg 3, dat is ik zeg 3 dagen, 3 dagen, kijk de hemel open. Ik zeg 3 dagen, 3 dagen, kunnen ze niet meer slopen. Is het helemaal niet meer, is ons leven alles weg. 3 dagen hup ze maar de 10. En 3 dagen van de morgen tot de avond. Ik zeg 3 dagen goed voor ons te vaste lopen. 3 dagen drijft me in de kool, ik les ze 3 dagen op de wol. Ja, 3 dagen, dan is het weer voorbij. 3 dagen, kijk de hemel open. Ik zeg 3 dagen, kunnen ze niet meer slopen. Is het helemaal hier weer, is het leven alles weg. 3 dagen hup ze maar de 10. En 3 dagen van de morgen tot de avond. Ik zeg 3 dagen goed voor als de wassen loven. 3 dagen drijf me in de kool, les ze 3 dagen op mijn mond. Na 3 dagen, dan is het weer voorbij. Hey, het is een genoeg en laag vrouwen aan de macht. Ja, doe best. Ja, ik ben president en ik ga zo'n muts op, maar doe best vuurzitter van een stichting. Vind ik moeilijk. Ja, Stichting Vastelovend Genoeg Aanlaag. Ja, klopt helemaal. En Albert, de Cats Nimmy zongen de dames, hè? Nee, absoluut niet. Die kunnen we hartstikke goed gebruiken natuurlijk. Ja, goed, ze zeggen het al, de notenvetters die zijn eigenlijk ter ziele. Nooit gedwongen. Het is leuk, nood, ja. Nooit gedwongen, nooit gedwongen. Maar ik denk dat we een heel goed alternatief hebben is ontstaan. En het is de Stichting Vastelovend Genoeg Aanlaag. Eigenlijk een fusie tussen CV Notenvetters en Stichting Boerenbroelhof Genoeg Aanlaag. We hebben elkaar gevonden. We kwamen allebei eigenlijk met dezelfde problemen. Het was vaak Suus in de kleinere kernen. Teruglopen van ledentallen, noem het maar op. Want hier had, Suus, het is soms zelfs niet gelukt om een hoergeit te vingen. Ik ben hier net geweest. Er is een slechter, er is een bekker, er zijn allerlei bedrijven voor zo'n klein dorpje. Maar dan een hoergeit is net te krijgen, dat kent toch bijna niet? Eigenlijk gek, hè? Ja. Want het is hartstikke schoon om mee te maken. Ja. Maar ja, het is best wel lastig. Ja. Als ze trouwens toch weer de regels versoepelt. Want ja, we weten als vereniging zelf niet wie streng daarvoor moeten worden. Doe hem zo wiegen als ze verklapt. En dat kan gewoon. Dat kent allemaal. Ja, je kent alles. Ja. Maar kent ze dan ook, al, als ze net van Genoeg en Laag is, hoe geit werden, theoretisch gezien, Albert? Ja, ik denk niet dat er die regels verstrikt moeten hebben. Ik bedoel, iedereen wat een binding heeft met de gemeenschap ongelaagd. Dat geldt voor Suus, of nou voor Lot, of noem het maar op. Of dat nu man of vrouw is, dat maakt natuurlijk helemaal niet. Laat het onze hoergeit Bart net huren, want daar staat hij volgend jaar gewoon ook weer op een ton. Hè. Dat is ook wel prins, dat mag hem niet zo goed. Is het credo dan nu voor verenigingen van klinkdorpen die het moeilijker hand versoepel ik regels, een klein beetje en de kent ze weer, Albert? Ik denk het wel natuurlijk vastelovend hangt natuurlijk vast aan tradities en regels. Die zullen er in zekere mate zoals je moeten aanhouden. Alleen de kent wel vast blijven voor je. Alleen de tijden veranderen en daar moesten in veranderen, want anders dan wordt het heel erg moeilijk. Creatief mee omgaan, eigenlijk. Absoluut. En durven. Tuurlijk, ja. Albert, Suus, dankjewel dat je bij UG het kennis mocht lenen. Daar is natuurlijk meer te vingen en te doen in het dorp. En zelfs onze hoergeit wordt zo vriendelijk om het kennis te rojatten in Genoeg en Laag. Ja, Ruud, het is koud, maar ik sta niet. Daar ligt OE. En aan de andere kant ligt Laag. En precies waar de N zit, zeg maar, van OE en Laag, daar ligt een loods. En in die loods wordt geboet. De ene naar de andere vastelovenswagen. En ik ga kijken of ze het voor ons kunnen betekenen. Wat is open? Hallo? Joe! Hallo, hallo! Hallo! Waar is René? Of best u Sjaak?
Ik ben Jacques. René Dat zijn de boers. René, Sjaak en Roy hebben, of niet? Ja, zeker. Ah jongens, wat zit je fijn? Dat maak je niet allemaal. Kijk, erbij komen. Maar joh, achterom. Ja, ik kom eens even kijken daar, want je maakt wagens, of niet? Wie zit het hier? Aan het verhuren ook. Geliefd verhuren, geen zakelijke kant. Wat voor wagens maakt ze dan? Dan maak ik Prinsenwijs, voor de groepen, voor mensen overal, voor alle doeleinden. Dus voor Fortuna hebben we gemaakt al. Dus. Voor Fortuna, over Fortuna, voetbalclub. ja, Dus niet alleen voor de vasteloven, maar dan ook af en toe ook voor andere clubs. Ja. Maar vooral toch ook voor je eigen vastelovensvereniging. Ja, dat is de hoofd. Dat is het mooiste, hè. We hebben zot erop toch? En wie geeft het, hè? De geeft van de laag, hoe heet Nee, van genoeg. Ja, hier. Van genoeg. En dan helemaal tot op de laag. Ja. En dan terug naar bommen. Maar nee, dat is toch geen wagen? Wat dan ook geen? Ja, dat gaan we nu aan beginnen. Dat doen we misschien jaar tot 2 jaar, dit project. Ja. Maar dat moet dus klaarkomen. Dat moet klaar Ja, zijn. moet klaar. Waarom? Kost wat kost? Kost. Want? Een uitdaging. We hebben 14 jaar geleden gezegd, we maken een SLV-wagen en een zelfrijdende wagen. Ja. Ik heb dat niet gekregen, dus ik wil een gigantisch uitsliepen. Rolluiken erin boeien. Een dak erop maken. Als ze er bovenop kunnen. Op kunnen staan lopen, de groep die erop kan staan. Maar deze gaat dus alleen met de chauffeur weg, want hij is een zelfrijdende. Dus we doen alleen maar met de chauffeur verhuren. En dan voor het dorp, we hoeven geen de eerste prijs, geen de tweede prijs hebben. En de applaus wat er aan de kant staat, de mensen te klappen, dat is onze trots. Fantastisch. Ja. Nu wil ik zien waar ik dat niet kan huren. Ja. Dat zijn prachtige wagens eigenlijk. Ja. Dit is ook de mooiste wagen. Zeg, heb je nog een beetje gezellig zo meteen, of niet? Ja, af en toe al. Ja. Hoe van is dit dan? Nou ja, Zo. ik kan wel wat hebben. Dat is gewoon een beetje natigheid erbij. Ja, moet ik af en toe een beetje schoeren natuurlijk. Dan kun je zomaar gesnoeid klaar. Hoe heb je dan 7 over? Mooi. 7? Nou ja, goed, dan hebben we een verkeerd gemeten. Dan zorgen we ervoor pas. Maar nee, hoor. Dus daar moesten we een beetje spas van maken daar. En dit is meer een prinsenwagen voor de grote volwassen mensen met die grote verhellen. Ja, ken ik eens erop? Dat ik eens Natuurlijk. Met wie voor man ken ik hier op? Met de ganse rond van de. Ik ga ook doe maar voor, dan is dat een beetje stevig allemaal. Dat is niet Wie wil lekker, wie wil lekker. Heerlijk man. En een smie en zwijnen we nu. Ja, Snoepbek tranen. En snoep, ja. En wat kost me dat nu voor de dag? €400 per dag. €400. En voor mij dan, omdat 24 van pas beginnen, want het nog beginnen. Ja, Loetsen door het eerste jaar weer voor €340. Echt waar? Als je de eerste jaar komt, is het altijd beter. Maar ik mag hem ook hebben. 3,50 zelfs. Voor deze verhuurd. Allee, Ruud, we hebben de wagen, jongen, dat is gelijk. €350 voor een vastelovenswagen. Spielogmaatschap. Ja, kom op, quizmuziekje. Ja, dat is prachtig. Quizmuziekje, ja zeker. Want dit is de scepter vette. Vooral nog net zoveel geleerd van vasteloven. Maar wel dat wensen de scepter van onze roergeethuis dat het de mevaat beer kost. Wie doet voor dat? Ik geef dicht de scepter. Doe kies een vraag. Als ze het antwoord groot, dan maken ze de scepter vasthouden. Als ze het antwoord fout geven naar de buurman. Kieter of zie een vraag. Wie de scepter nog 1 minuut 11 in de hang had, wint een vaat. Ter beschikking gesteld door onze hoergeet Bart Storing. Ja, zeker. De vragen gaat u voor Genoeg en Laak en omgeving. Is de klok klaar? Oké, dan gaat voor 3, 2, 1. Die vraag. Ohé en Laak, Genoeg en Laak maakt onderdeel uit van de gemeente Maasgouw. Voor welke gemeente wordt het hij vuur? Antwoord A, Maasbracht. Antwoord B, Echt. Maasbracht. Maasbracht is goed geantwoord. Ik kies de tweede vraag. Applaus, ja zeker. En we zitten in Laak en Den Haag gaan ze de week het Laakkwartier. Wie komt die week in het Nuits? A. Onrust door het verbieden van vreugdevuur met orde Nui. B. Nog 4 keer 11 jaar wordt de vastelovensvereniging opgegeven. Vreugdevuur. Vreugdevuur, antwoord A. Is goed geantwoord. Het staat te goed. Ja, doe geten. Let op, dan wordt het spannend. Bekend in Ohé en Laak is het Heilig Hartbeeld. Zet de get, hè? Ja. Uit welk jaar komt dat? A. 1830, B. 1930. 38. 1830 is fout geantwoord, de scepter geen deur. Oké, weer spannend. Ja, zeker. We gaan naar die vraag. Aan de voet van dat heilig haarbeeld zie ze engelen. Wieveel zijn er dat? A. 3, B. 11 met een mutsje op. 3. Het zijn 3, is goed geantwoord. Ja, zeker. Volgende vraag. Er is nog een bekend beeld in Genoeg en Laak. Wie werd er met uitgebeeld met dat beeld? Is dat antwoord A. Catharina van Damen? Antwoord B. Anna Polona? Catharina. Ja, dat is goed geantwoord. Net binnen de tijd. Oh, de tijd is voorbij. Het vaart. Daar moet op gedronken worden. Daar moet op gedronken worden. Het vaart is weg. Maar dat betekent net dat voor geen serieuze zaken te behandelen, Hans. Ja, maar het ging niet alleen maar om drinken als het er pech gehad. Zelfs
Ohe en Laak is ooit bevrijd. En dat wordt in januari luister bijgezet met een vrij concert. Ria Linse gaan kijken. Ik heb het genoegen met Jo Kreskens. Ik ben voorzitter van de Harmonie Sint-Cecilia. En we gaan dadelijk bevrijdingsfeest vieren hier in het multifunctioneel centrum in Ohe en Laak. Dit idee is al lang geleden ontstaan om vandaag met de Harmonie een feestelijke terugkijken op het oorlogsverleden natuurlijk, wat niet zo prettig wordt, maar toch een feestelijke afsluiting te geven aan dit feit dat we nu al 75 jaar in vrijheid leven. Ik denk niet dat het specifiek voor de mensen uit Ohe en Laak bijzonder is, maar ik denk dat het voor heel Nederland wel bijzonder is. Dat we weer in een land leven wat 75 jaar geleden bevrijd is geworden en dat we al zo lange tijd, we zijn ons dat wel vaak niet bewust, we ervaren dat als gewoon, maar het is toch een feit dat we 74 jaar zonder oorlogen in vrijheid hebben mogen doorbrengen. En we hebben het initiatief genomen, omdat verschillende mensen die wat in die stichting zitten van het Vliegtuig Oorlogsmonument, zoals we dat noemen, ook lid zijn van de Harmonie. En dan kennen we dat in samenspraak hebben we dat gedaan. De muziek uit deze film, Zolang is die gaat de Harmonie van de Laak terug nu spelen. Harmonie Sint-Cecilia onder leiding van onze dirigent Thijs Tornaar, Zolang is die. Hoe zo'n klein dorp toch groot in kan zijn, hè? Ja, daar zijn we ook heel erg trots op dat we dit nog met een Harmonie en een stichting Vliegtuig Oorlogsmonument hebben kunnen realiseren. En we hopen dat nog in lengte van jaren te kunnen blijven doen. Ja, dat is ongelooflijk. Ik zit hier gewoon met de pap van de prins, of de prinses moet ik zeggen. Met Johan Welheb, goeie op. Wie is dat dan als pap van de prins? Geweldig. Wieso is dat zo? Ja, we moeten toch een prinses hebben, of een prins op het dorp. En ja, mijn zoon dat wil het niet. En ja, mijn dochter gelukkig wel. Zit hier goed met, hij heeft fijn met gezongen. Ik heb leuke liedjes, hè. Maar dat heb ik me laten vertellen, je hebt het heel speciaal. Zie het Meun of Maan, wie zeggen ze dat? Nee, Meun noemen we dat. Meun, wat is dat? Meun, dat is 31 december. En dan komen alle Laker jongeren, tot en met de legere schwaarden aan, die gaan vanaf de kapel tot aan Beer van Peulen, gaan ze elke hoes af en dan hebben ze een traditioneel liedje. En wat zingen ze dan? Meun van levers leven, wat zult gij ons geven? Geef ons groot, geef ons klein, geef ons een buurbrood. Kunnen we niet dragen, dan worden we de wagen. Is de wagen vol zijn kleine, horen we de kroeka. En dan, geweldig. En wat moet er nu dan gaan? En dan, vroeger kregen we appels of gaat neut of gaat een alle wiel kregen de jongeren, gaat slok en gaat centjes voor in de spaarpot. Cent, en wat gaan ze dan met doen dan? Ja, ik denk bij ons tegenover naar bakkerie Put om zich toch het slok te gaan horen. Kriegen ze niks, dan zeggen ze? Meun, leeft dat een hummer die aan de voet kleeft. Dank je. De pap van de prinses, dames en heren.
Ons moedertaal het woordjes, juweeltjes en verein. Dat zintjes melodiekes en die dansen van alleen. Maar het schoonste rieke lettertjes dat de staal het voortgebracht, wordt ieder jaar bezongen door met cent vergroot gebracht. Het geeft geen schone woord als wie het woordje vasteloven eenmalig in zijn soort. Het woordje vasteloven, het wordt een grote straf als het dit schone woord niet gooit. Want zonder de ching boom wordt het leven al zo schoon. Want zonder de ching boom wordt het leven al zo schoon. Lachen! Bij het horen van dit woordje geesten stralen van geluk. Dit woord dat is als kroonjuweel, hoe een dictionair geplukt. Van alle schone woordjes zie stuit dit gans bovenaan. Het wordt ons al als kind geleerd, nog voor verloop begon. Het geeft geen schone woord als wie het woordje vast te loven. Eenmalig in zijn soort. Het woordje vast te loven, het hoort een grote straf. Als het dit schone woord niet goof. Want zonder de ching boom, wordt het leven al zo schoon. Maar zonder de ching boom, wordt het leven al zo schoon. Ja, zeker. De leukste lied van Limburg is toevallig ook u begonnen. Dat is de top 1111 verholen liedjes op uit de ganse provincie. En wat denkst u, uit welk dorp of stadje kun je het eerste liedje morgen? Rob gaat. Geen idee. Dat kost ik in de orde. Voor beginnen, morgen vroeg om nu genoeg in Heidse en allemaal loesteren. Dat is verplicht. De president had gesproken. Kijk. Als je de zolder opruimt, kun je ze nog eens getuigen. Een OCD met de ode aan Heidse. Eens kijken of we daar een gang krijgen. Oh, het apparaat. Ik hoop dat het nog duidt. En dan moet ik hebben nummer 8. Ben ik eens benieuwd. Hey, Heidse, hoe is het in gezicht? Het was al niet veel, maar nu lag ik met tegen. Oh, hey, Heidse, drank op de plaats. Geen gemengje meer, maar alleen nog een gaat. Een ode aan Heidse. Maar het is alles behalve een ode aan Heidse. Dat is ook de kwinkslaag van het nummer en de verrassing als mensen het voor de eerste keer horen. Ja. Ja, wie is er erop gekomen aan de ode aan Heidse? Het dateert uit een ludieke rivaliteit tussen carnavalsverenigingen. En nou van het eind komt het hanger. En de herdeling in eind januari 2007 was een mooie gelegenheid om nog eens te prikkelen die kantje op. Want meer is het ook niet natuurlijk. Hè. Ja. Daar kwam het Leurdal Heidse verstelpen. En ogen gaten en boksen en kelpen. Kom de fusie eraan, zijn ze blij met de naam. Want met Heidse was het toch maar behelpen. Nou, dat is een beetje het gevoel. En de mensen doen het er maar met. Het is vrij onschuldig. En als er zich mensen aan sturen, moet ik eerlijk zeggen, dat is dan precies degene die we moeten hebben. Hey, Heidse, druk in de man. Hangen smukse met het ganse Leurdal to shine. Morgen vroeg beginnen we de top 1111 met dit liedje. En denk eraan, die leuke lies gaat door tot aan de boetezitting. Dan is het echt vastelovend. We zijn bijna aan het einde. Voorzitter Suus, dan mogen ze het motto afmaken. Motto? Ja, zeker. De eerste 2 regels. Dat waren over vastelovend veel een hoop te leren. Eén ding is zeker, toen moest het vieren. En toen? En toen?
een goede voorzitter, hè, die is van het delegeren. Hè. Dus ik heb even een veldje rond laten gaan. Ja. En ja, dat is van alles goed gekomen. Ik vond dit de beste. Vier het vooral op je eigen manier en vooral met veel plezier. Hey! Ter nummer van met. Ja, zeker. Wahnsinn. Ik denk dat het tijd is, Hoogheid, met onze volle agenda. Sorry, genoeg en laag, dankjewel. We moeten gewoon, dankjewel. Oh, fantastisch. Applaus. Ja, dankjewel. Hallo. Tot volgend jaar op onze zitting, hè. Oh ja. Het zien, het president. Oh man. Wat een opwet, hè. Dat was de eerste. Ja. Lekker, maar even hebben we een nieuwe wagen. Ja. 350 euro was dat helemaal normaal. We moeten wel nog een accountant. Ja, en tradities, hè, dat is natuurlijk moeilijk. Als Meunzingen, dat is wel leuk. Een traditie, wat zoveel als traditie kunnen doen. We moeten nog een beetje rondkijken, denk ik. Hey, morgen is het de Grunstraat, hè? En Landgraaf. Die versteet ze niet, die aan de eigen taal. Dus wie kan die dan? Eén grote spraakverwarring. Hoe best dat toch van? Ja, maar niet van de Grunstraat. Nee, wie kan die dan? Ja, die weet wel. Nee. Maar dat is morgen. Gewoon lekker slapen. Kom Hoogheid, ik breng het nog even. Dank je.